We gaan een Penrose knoop maken. Die vouw je met je dunne gedeelte, brede gedeelte aan je rechterkant. Zorg ervoor dat je op de juiste afstelling zit qua riemhoogte. Ongeveer op navelhoogte beginnen. De brede gedeelte wat afknijpen. Vervolgens ga je met je dunne gedeelte voorlangs, achterlangs. En je haalt hem midden door. Nou, nu begint het lastigste gedeelte van het verhaal. Je zorgt ervoor dat je je dunne gedeelte dubbel vouwt. Je gaat voorlangs en je blijft deze vouw, die blijf je houden. Vervolgens haal je hem achterlangs. En zorg ervoor dat je die vouw blijft houden. En ga nou met het dunne gedeelte door deze lus heen. Ik raak hem hier al een klein beetje kwijt. Dus ik kan hem nog corrigeren. Als je de boel wat strak houdt. Nu zorg je ervoor dat je achterlangs gaat. En vervolgens met de vouw de opening van de vouw naar binnenkant toe. Dat je weer door deze bovenste lus heen gaat. En voor degene die de Trinity knoop kennen, die zullen nou eens iets hebben. Hé, hij lijkt daarop. En dat klopt. Brede gedeelte, of dunne gedeelte, dat werk je weg achter je kraag. Zorg ervoor dat je daar al ruimte krijgt. Zorg ervoor dat je de vouwen expres lagen wat laat zien, want dat trekt aandacht. Trek hem een klein beetje aan, zodat je je afmetingen goed hebt. Kraag laag. En daar heb je hem. Een hele mooie gelaagde Penrose knoop. Laat me weten wat je ervan vindt. Ik ben heel erg benieuwd en als je er zelf in maakt, maak dan een foto uiteraard en deel hem met me. Veel plezier!